Allora, Romanantur, bom tarde, Deus bendicionar você. Nós estamos contentes que nós podemos juntos para alabar o Senhor. Nós estamos a Deus danke para outro dia sábado, que nós por bendicionar em nome do Senhor. Nós estamos bom benita, amém, na toda semana, que nós escutamos na casa, que Deus bendicionar. Bíblia te pista, lá que nós renta casa, Senhor, com alabança, lá que nós renta casa, Senhor, com gozo. E ave nós que alabar e glorificar, Senhor, seu nome. Nós estamos contentes, ave que nós temos Jos junto conosco. Pastor Jos Refo, que está casa Hertje, nanda junto conosco de Holanda, nós estamos contentos com a ter a palavra de Deus. We zijn heel blij dat Jos en Geertje met ons kunnen zijn, Pastor Jos en zijn vrouw Geertje, om het woord van God met ons te delen. Laten ons laten parla, laten ons abrir de oração, zodat ons man sabdielta, ajuda-nos bij de alabanza na Senhor. Cada santo nós vamos dar em cobertura, nós vamos entregar o serviço que temos mão, que pode um serviço na boa honor e glória. Nós podemos bendicionar o serviço que em nome de Tata, de Espírito Santo, como nossa alabança por subir no trono, em nome de Jesus de Nazaré. Amém. Amém. Let the king of my heart be the mountain where I run, the fountain I drink from. Oh, he is my song. Let the king of my heart be the shadow where I hide, the ransom from my life. Oh, he is my song. You are good, good. Let the king of my heart be the wind inside my sails, the anchor on the waves. Oh, he is my song. Let the king of my heart be the fire inside my veins, the echo of my days. Oh, he is my song. You are good. You are good, good. Oh, my iglesia, you are good, good. Oh, you are good, good. Oh, you're never gonna let me down. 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 You're never gonna let me down.
buon Signore, nostro adorabile nome, per sempre, con misericordia per sempre. Nos volvimos delante de vos, Señor, presentarnos los cantos, nos ofrendas de corazón, Señor. Nos gusta por presencia, Señor. Háganos canta, aleluya. El único Dios, único digno. A vos todo honor y gloria, y que venga a vos y tu nabo tu honor, Señor, mi adoración, mi Dios. Canta aleluya, canta aleluya, canta aleluya, aleluya, na Dios, aleluya, na Dios, aleluya, na Dios, nos ta canta we, aleluya, na vos. Y mi que vi delante de vos, Señor, con corazón llena con adoración. Y mi que inclinada en vos presencia, tu dando vos tu gloria y honor, mi Señor. Canta aleluya, canta aleluya, canta aleluya, canta aleluya, canta aleluya, canta aleluya,
Nosta canta we, Alleluia, Nabo. Nosta canta we, Alleluia, Nabo. Danki Señor, Papa Espíritu Santo. Por adoramos en espíritu y de en verdad. Nuestra canta, aleluya. Esta visa a vosotras santo, a vosotras digno. Nosta canta we, Alleluia, Nabo. Cristo bota centro di turcos. Cristo bota centro de turcos. Foi comienzo, tiene fin. Bota, bata y sempre lota. Cristo, Cristo, Cristo bota centro de turcos. Cristo bota centro de turcos. El comienzo tiene fin. Bota, bata y sempre lota. Cristo, Cristo, nada no te canta, nada arriba el mundo aquí. Cristo nota centro, tu costa bairondo vivo. Cristo Jesús, nada nota conta, nada arriba el mundo aquí. Señor Jesús, Cristo bota centro, costa bairondo vivo. Cristo Jesús, Cristo bota centro de mi vida. Cristo bota centro de mi vida. Foi comienzo, tiene fin. Bota, bata y sempre lota. Cristo, Cristo, nada nota conta, nada arriba el mundo aquí. Cristo bota centro, tu costa vai rondo vivo. Cristo Jesús, nada nota conta, nada arriba el mundo aquí, nada arriba el mundo aquí, Señor. Cristo bota centro, costa vai rondo vivo. Cristo Jesús, por mi corazón de cielo. Cristo bota centro, bota arriba tu costa vai
Bota arriba turcos. Bota arriba, arriba turcos. Bota arriba turcos. Nothing else matters. Nothing in this world will do. 'Cause Jesus, you're the center. Everything revolves around you. Jesus, you. Nothing else matters. Nothing in this world. Nothing in this world will do. Jesus, you're the center. Everything revolves around you. Jesus, you. Jesus, you. Amo so Cristo. Aqui está um bom momento para papo com Deus, papo com o Senhor. Dice-lhe, amo so, tamire. Mi Señor, amo so. No tiene un gozo. Viva mi corazón. A vos daré. A vos merece tu honor, oh Señor. A vos merece tu honor. A vos, oh Señor, merece adoración. A vos, Señor. A vos, Señor. Bota bom. Bota bom, Senhor. Bota bom. Bota bom. Bom. Mi Senhor. Bota bom. Bom. Bota bom, Senhor. Está bom, está digno, está poderoso. Danos Rey. Te bendicionamos Aleluya. o nombre, Señor. Danke, Señor. Nos te alabamos, Señor. Danke, Señor. Nos te alabamos o nombre, Señor. Nos te bendicionamos como te Rei de Reina. Señor, nos te pedimos bendicionar. Esnan com te tem necessidade, awe. Esnan com te malo, Señor.
nós te pedimos bendicionar senang que te despertar. Nós te bendicionar que tawak nos via de internet também que não conhecemos. Que o Senhor te busca contato mais personal com o que o laga Senhor para bendicionar nang awe, com a palavra e bendicionar nang Senhor, com o amor. Só abotang que nos precisamos tu cos bodilante, com abota nos Deus e abota nos Rei. Com tempo nos ting nos confiança. Danke Senhor. Amém. Amém. Danke nosso irmão Sabdiel, Senhor, um forte aplauso. Nós chamamos Senhor, danke ao que nós temos serviço especial. Ano passado nós conhecemos nosso irmão Jos, Reifo, que está Geertje. Portanto, traduzir para um rato. Se comida papel. Na holandês. Sim, nós conhecemos. Wij hebben gekend. Nós conhecemos Jos e sua casa Geertje. We hebben Jos en zijn vrouw Geertje gekend. Anto Sandra com Ami, nossa será com nang mesora, dat tem klik. Sandra, ik en Sandra heeft kennis met hun gemaakt en gelijk was er een klik. Anto nós está considerando dit amigo caba, nanda ainda na hobby especial. We beschouwen ze als vrienden, ze zijn speciale mensen voor ons. Um testemunho tremendo Een geweldige getuigenis de sua vida com o Senhor a toque. van zijn leven, hoe God hem veranderd heeft. Anto sempre ora mi papi kune e tem coisa que da bisa, para que da bisa, que sempre me tá algo voor. En altijd als ik met hem praat, heeft altijd een paar dingen dat hij zegt dat ik van hem kan leren. Anto nós estamos contentes com anda junto conosco. We zijn heel blij dat jullie bij ons zijn. Pastor Jos, Rei, focus op casa Geertje. Portanto, nós podemos, portanto Geertje pode dar comandamento. Ja, kom even naar voren, dan kun je die mensen groeten. Sim, e nós estamos a Deus danke para a palavra que vai doen, né? En we danken God voor het woord dat hij gaat geven. Nosso irmão Wilfried vai traduzir. Ja, thank you. Ja, senhor Geertje iets zeggen eerst en dan. Nou, goedenavond, lieve mensen. Boa noite, Romanantur. We zijn heel blij om hier te zijn. Nós estamos muito contentes por estar aqui, Nana. Maar Geertje is een beetje verlegen. Geertje is een beetje timido. Willen jullie haar even helpen om iets te zeggen? Possiamo aiutare per dire algo? Welkom, Geertje. Okay. Nou, ik zal het voor Geertje zeggen. Geertje is, heeft al 4 jaar hier op Curaçao gewoond. Geertje vive 4 anni aqui na Curaçao. Om met, hoe heet het alweer, te werken? Kinderthuis Hebron. Kinderthuis Hebron gewerkt. Oh ja, ela trabalha na Hebron, een stichting kwam naar Hebron. En wat deden jullie daar? Kijk op wat dat je dan Geertje. Kinderen opvoeden, ze naar school brengen. Oké, waar moet je dan naar school? Ja. Oké. We hebben elkaar ontmoet op internet. Nós conhecemos op internet. Via een christelijke datingsite. Via een christelijke datingsite, een dating christian. En ik zag natuurlijk een mooie vrouw. Y mami era muy bonita. Maar de getuigenis was nog mooier. Pero este testimonio era más bon. Zal ik het vertellen? Lo mi bisa, lo mi papia. Ze is christelijk opgevoed. Ela was criada cristianamente. Maar kende God eigenlijk niet. Pero no estaba conociendo Dios sino bon. Heeft God losgelaten. Ela laga Dios los. En is gaan feesten. Ela vai a fiesta aqui. Maar ervoer een enorme leegte. Ela estava sentindo vazio enorme in zijn corpo. Toen is op een bijzondere manier weer tot bekering, tot God gekomen. Na uma maneira especial, ela cambia sua vida naar Dios. En heeft toen gekozen om als vrijwilliger hier op Curaçao te werken. E ela quis para vrijwilliger, vrijwilliger naar Curaçao. Is dat niet mooi? Ja, toch? Bonita. Ik ga je uit je lijden verlossen. Dankjewel. Ik heb deze niet nodig, denk ik. Dankjewel. Misschien is het goed om elkaar even te groeten als je elkaar nog niet gegroet hebt. Tá bom para nós lançar e combinar outro rato? Jullie doen dat heel voorzichtig, zie ik. We staan te hoopje voorzichtig. Nou, mooi. Want het gaat uiteindelijk om een relatie. Al fin y al cabo, trabalha para uma relação. En inderdaad, ik ben met Geertje getrouwd. Verdade, como está casado com Geertje. Dus we zijn in relatie met elkaar. Nós temos uma relação com outro. Broeder Wilfried werkt... Wilfried of Wilfred? Wilfried. Wilfried werkt voor Stichting Voorkom. Wilfried trabalha para Stichting Voorkom, Fundação Voorkom. In Nederland zit het op het terrein van de hoop waar ik werk.
Na Hollanda het een nanting hoop ik connection com de hoop. dan hebben wij al een relatie. Dan nós temos relação kaba. Broeder Marlon, die sprak net over onze vriendschap. Pastor Marlon papiurat het tocante de nos amistad. Spreken van relaties samen met zuster Sandra natuurlijk. Também tem uma relação junto com sister Sandra. Vandaag gaan we het hebben over de relatie met de Vader. Ao nós tem papel tocante uma relação com tata. En niet alleen de hemelse Vader, Não somente tata de céu na céu, maar ook de aardse Vader. também tata na mundo, nós tata na mundo mundial. Wie was er vorige keer bij mijn getuigenis? Quem estava também passando na meu testemunho, tinha mandado na meu testemunho. Oké, een heleboel wel, maar ook een heleboel niet. Hopi, estava aí, pero Hopi não estava aí tampouco. Heel in het kort. Hopi Cortico, Ik ben 54 jaar oud. met 54 anos, En getrouwd met Geertje. Getrouwd met Geertje. casado com Gertje, Kom uit Nederland. met também de Holanda, Mijn ouders komen uit Indonesië. mijn majoren também de Indonésia. En heel in het kort, ik ben 20 jaar verslaafd geweest aan crack. Hopi Cortico, me estava 20 anos adicto na base, soort, lo que nós chamamos crack também. Beest, ja. Op mijn 40ste ben ik bij de Hoop verslavingszorg, christelijke verslavingszorg terechtgekomen. 14e? Op mijn 40ste jaar. Com 40 anos, me estava assim adicto, como bem word internado na de hoop. Zij geven therapie, Não está doando terapia, maar boven alles het evangelie van Jezus pero Christus. riba turcos é evangelho de Jesus Cristo. Want therapie helpt je omgaan met je problemen. Terapia ajudava gaat om com o problema não, Maar het evangelie van Jezus Christus bevrijdt, verlost en geneest. pero o evangelho de Jesus está liberar, bevrijd, Bevrijdt, verlost en geneest. se liberar, anto curabo. Mag ik amen horen? Me por aí amen. Oké, dan weet ik dat ik niet alleen ben. Ora me saco minuto me so. Want alleen zijn was ook een probleem in mijn leven. Passou, tava me so também, tava um problema da minha vida. Ik wist niet wie ik was. Me não tava saque me tá. Half bloed, Half bloed, te klein, chiquito, te bruin, op bruin, te dikke lippen. lepdiki. In een blanke omgeving opgegroeid. Tem sociedade de gente branco. Dus ik voelde me altijd een buitenbeentje. Sempre me tava assim, me mes tenefo. Op mijn 40ste jaar kom ik bij de Hoop. Com 40 anos, vai na de hoop. En ik leerde dat Jezus onze vriend is. Antomasia é não com Jesus, é nosso amigo. Geen straffende God. Geen straffende God. Não Deus que está castigar, Maar een vriend. pero amigo, Een broeder. romano. Die je wil bijstaan. Porque a banda de boctur momento, En die zijn leven heeft gegeven voor jou en mij. quando na subida para abo e para mim. Ik kon het niet geloven. Me não pode querer. Dat ik nog een tweede kans kreeg. Como aí de dois chance. En ik ben op zoek gegaan naar wie die Heer Jezus was. Ora, mas vai buscar quem Jesus Cristo está a verdade. En vandaag heb ik goed nieuws. Há me tem boa notícia, Babo. Hij is echt onze vriend. É Amen. nosso amigo de verdade, amen. Hij is echt onze oudste broer. É seguro nosso amigo. En hij is bij macht om mensenlevens radicaal te E veranderen. tem poder de cambiar gente subida radicalmente. Maar hij deed niets anders dan dat hij de Vader heeft zien doen. E não sabe nada tudo que ela sata, lo que ela tem de tata papia. En daar gaan we het vandaag over E hebben. esse não sabe papia tocando de awe. Dus in het kort, God heeft me gered. Hopi cortico Deus a salvar-me. En het wonder is dat ik in een hoekje uit de zolder heb lopen crack roken. E a milagre estava com muita de hoek que tá humando crack. En het volgende moment aan de andere kant van de oceaan E outro momento na outra banda de oceano, mag vertellen over de grote daden me van te onze mag de God. conta riba e costa grande que Deus está assim. God is goed. Deus está bom. Voordat ik ga beginnen met gebed, gaan we samen bidden. Por mim, como vai começar com oração, nós estaremos juntos. En wellicht een heel bekend gebed. Ante oração hopi conheci. Ik ken geen papiamento, Me não conhece papimento, dus ik wil vragen of we dat samen hardop kunnen bidden. pero me tá pedindo para nós turba ser juntos. En broeder Wilfried gaat het leiden. Me tá vai leit moçando esse. Nós tata com na cielo. Por nome seja santificado. Lagaborei no bini. Bo vontade seja assim. Na terra, mescosco na cielo. Dona-nos awe, nos pão de cada dia. E perdonar-nos falta não. Mescosco nos ta perdonar estão com a falta conosco. Não laga-nos cair em tentação, mas liberar-nos de malvado. Para sobredivo e reino tá. Tur poder e glória, da den eternidade. Amen. Amen, amen. En ik denk dat velen van ons dat als kind hebben geleerd. E
E me taquere hope de nós como mucha assim, ja. En over dit gebed alleen kun je een hele preek schrijven. Com a oração aqui só vou botar preek completo. Van een halve dag lang. De dia, metade dia largo. Zoveel mooie inhoud. Assim na bom inhoud tem. Maar het beste is dat het heet Onze Vader. Pero es onde mais me taco chama nos tata. En Onze Vader komt heel vaak voor in het Nieuwe Testament. E nos tata também de hope in het Testament novo. Daar gaan we het zo meteen over hebben. Agora que um beco nós também papel tocante de sei. Ik wil altijd beginnen met iets leuks. Me tá gosta começar sempre com algo leuks. Ik hoop dat het overkomt met vertaling. Pero me tá espera com vertaling op in synchroon. Jantje komt thuis met een slecht rapport. Jantje também in kaas com rapport malu. Voor zo'n rapport lijkt een flink pak slaag wel op zijn plaats, zegt zijn vader. O rapport que bom merece sota, sutata abisa. Jantje antwoordt, lijkt me een goed idee, papa. Jantje abisa, me te quer een bom idee, papa. Ik weet waar de meester woont. Misa onda maestro da biba. Hij kan redelijk goed over, mooi. Ja, você compreender. Wie weet er wat vandaag het morgen is? Quem sabe que dia amanhã tá? Vaderdag. Dia de tata. Sommigen zei bruiloft volgens mij. Sommige? Ik dacht dat sommigen bruiloft zeggen, maar dat was in mijn hoofd. Vaderdag is het morgen. Amanhã tá dia de tata. En ik hoop dat ik iets te horen krijg van mijn kinderen. E me tá espera de ter algo de me Yunnan. Maar we zitten met een tijdsverschil. Pero nós sinta com diferença de hora, horário. Mijn jongste dochter woont in Zwitserland, Australië, sorry. Jumo é de mais chiquito da biba na Austrália. En mijn oudste dochter woont in Zwitserland. E Jumo é mais grande da biba na Suíça. Ik ben niet zo'n goede vader geweest. Me não estava assim bom tata. Misschien wel een vader. Pero portar tata. Op papier. Leva papel. Maar geen papa die ze nodig hadden. Pero não tata com não tava te mester. Komen we zo meteen nog uitgebreid Becky me também explica você mais in detail. terug, inderdaad. Een van de redenen waarom Jezus is gekomen, is om ons aan de Vader te openbaren. Onde motivo não que Cristo abinita para laga nos mira etata. God de Vader wel te verstaan. Deus tata. En als God onze Vader is, Se Deus tá nos tata, wat zijn wij dan van God? que nós tá de Deus tanto? De kinderen. De kinderen. Yuna. Het lijkt heel simpel, Eta parece hope fácil, maar weet u wel hoe fantastisch dat is? pero você com tremendo coisa. Dat wij kinderen van God zijn. O nós tá Yuna de Deus. Dat God onze Vader is. O Deus tá nos tata. Dat is al fantastisch. Esse sota coisa tremendo. Maar als we het volgende lezen, Pero se nós ver esse seguinte, of misschien in het papiamento na papiamento, vanuit Romeinen 8 vers 15. Romano na 8:5. U hebt de geest niet ontvangen om opnieuw als slaven in angst te leven. Não a receber espírito para Bíblia como cativo. U hebt de geest ontvangen om Gods kinderen te zijn. Para receber espírito para ajuda Deus. En om hem te kunnen aanroepen met Abba Vader. Para chamar Abba Vader. Om hem te kunnen aanroepen met Abba Vader. Para chamar Abba Vader. Galaten 4 vers 6. Galaten 4:6. Nu, omdat u kinderen bent, Agora com a ajuda de Deus, heeft God de geest van zijn zoon uitgezonden, Deus põe o espírito de tata, in uw harten, demo coração, die roept, kutayama, kutabisa, Abba Vader. Abba Vader. Abba Vader. Abba Vader. Abba Vader. Nou, natuurlijk heb ik uitgezocht wat Abba betekent. Naturalmente, minha vai busca o que significa Abba. Zoals de meesten van jullie weten, en vooral pastor Marlon, Maneira hope de você sabe, e pastor Marlon também, is de Bijbel heeft het Nieuwe Testament geschreven in het com a Bijbel Novo Testamento Novo escrito em que idioma? Grieks, hoor ik toch? In het Grego. Grieks. In het Grieks. Grego. Maar het woordje Abba Pero o nome Abba blijkt geen Grieks te zijn. nota palavra grego. Wie weet dat? Uit welke taal? Quem aqui sabe que palavra está? Que linguagem está? Abba? Uit het moderne Hebreeuws of uit het Aramees? Eta hebreu moderno of aramees. En dat is bijzonder. Eta hope bijzonder. Het hele Nieuwe Testament is in het Grieks geschreven. O Inteiro Testamento Novo escrito grego. En een klein woordje tussendoor, Abba, E palavra chiquito assim dentro in het Abba. Aramees modern Hebreeuws. Da aramees hebreus. Dat is fantastisch. Da hope tremendo. Want dan wordt je aandacht erop gevestigd. Se ore botar eu também coisa único que Als vou vista da vai ficar ali bater.
Als het goed is, word je benieuwd wat het betekent. Se tá bom, lo bota hopi nieuwsgierig. Tá aqui quando significa. Dus help mij. Abba betekent? Pero ayúdame. Abba tá significa? Nee, het is geen popgroep uit Zweden van de Abba jaren not a 70. popgroep de Zweden, die anos 70. Maar het betekent inderdaad papa. Eta significa tata, papa. En dat is bijzonder, want God zelf door zijn woord Peta hopi bijzonder, porque Deus mesmo door sua palavra. noemt zichzelf niet alleen vader, E não estamos solamente tata, maar ook papa. pero também papa. En dat is bijzonder, E het hopi bijzonder. want vaders heb je er heel veel. Pero tata tem hopi tata. Je hebt een schoonvader, Wat tem tata die... Que é schoonvader, Robin? Suego, dankie. Suego. dat wist ik nog wel. Zwego. Nee. Grootvader, Opa, stiefvader, stiefvader, pleegvader. tata de criança. Tegenwoordig heb je ook tweede vader. Wat in die dos tata. Je hebt allemaal vervangers voor vader. Wat in hopi tata dan. Maar papa, Pero tata, heb je er maar pero wat in tata, wat in uno. één. Uno. God de Vader Deus tata, wil de enige voor ons zijn. do que tá único para nós. Wil uniek voor ons zijn. É que tá lief para nós. Wil expliciet voor ons zijn. É que tá toda hora aí para nós. Niet zomaar een vader, Não solamente tata, maar een papa. pero papa. En papa is bijzonder. Tata tá hopi bijzonder. Hopi único. Want papa, die is er. Tata tei, toda hora. Want papa beschermt. Tata tá protegado. En papa brengt inderdaad veiligheid. Tata tá traz seguridade. En papa voorziet. Tata tá portunabo. Tá En dat alles is te vinden in God de Vader. E tudo sei, bopoaia den Deus tata. Abba Vader. Deus tata. En dan kun je wel zeggen, Jos, dat geloof ik wel. Bopo isso, Deus, pero me tá querer Of sei. Jos, dat weet ik wel. Of Deus me sabe sei, Maar het gaat om dat je het gelooft. pero também para querer. Er komt een verschil en daar komen we zo meteen achter. Tem diferença, pero bem que nós também trater. Kunnen we het nog volgen? Você pode seguir me? Zijn er vragen? Tem pergunta? Dit is Benny. Essa aqui tá Benny. Benny is een goede vriend van ons. Benny é bom amigo de nós. Speelt bij ons in de muziekband. Ele tá band junto conosco. Maar Benny is ook verslaafd geweest. Pero Benny também tá adicto. En is ook bij de Hoop Ele geweest. também tá bij na hoop, de hoop. 20 jaar geleden. 20 anos passado. Ik wil je bijna nazeggen. Hij is 30 jaar verslaafd geweest aan heroïne. Ele tava 30 anos adicto na heroína. Gevangenis in, gevangenis uit. 30 prisão, salive prisão, 30 trobe. Kinderen links en kinderen rechts. You aqui, you aya, you plamato camina. Maar er was iets verschrikkelijks gebeurd in het begin van zijn leven. Pero algo hope triste passa com ele no começamento de subida. In het begin van zijn leven is zijn vader vermoord. Na começamento de subida, ela mata sua tata. Hij was 10 jaar oud. Hij was 10 jaar oud. Wie heeft die vader vermoord? Daar kom ik nog. Oké. Nou, ela mata sua tata. Na começamento de sua juventude, não mata sua tata. Zijn vader had ruzie met de overbuurman. Sua tata estava em pleito com a vizinha de Lanti. In een Molukse wijk in Nederland. Tem stad Molukso na Holanda. Hij gaat verhaal halen. Ela vai tomar conta. Maar de overbuurman praat niet. Pero a vizinha não quer papia. Hij schoot hem gelijk dood. Ela tira ela mata de repente. Met 2 kogels. 2 balas. De kinderen hebben hun vader zien sterven in zijn bloed. E Yunang amire tata muri in sangue de Lanti. Benny was de enige jongen. Benny estava o único muito homem. 6 zussen 6 muito mulher. en een moeder. E uma mama. Dus heel veel druk op zijn schouders. Hope peso op zijn schouders. Nou neem jij de rol van de A vader. outra boting een rol de tata, Benny. Hij kon de druk niet aan. E não estava da pouca pressão. En hij is drugs gaan gebruiken om te vluchten. Ela vai começar a usar droga para eu Om te verdoven. para verdoven zo mes. Hij is aan de heroïne geraakt en spoot. Ela vira adicto na heroína, estava a spuit heroína. 30 jaar lang. 30 anos largo. Zijn zussen komen tot bekering. Surumana muena a convertir a Deus. Beginnen te bidden voor zijn broertje. A começar a reza para Rumang. En hij ging mee naar de kerkdienst. E ela começou a trabalhar missa junto com ela. En hij zegt altijd, ik kwam binnen met mijn spuiten in mijn zakken. Ela bisa sempre com a missa, me estava dentro da missa com Maar ik werd geraakt door het woord. Pero me word tocado de palavra. En de kracht van de liefde van de Heilige Geest. E palavra, e amor de Cristo. Ik ben nog nooit zo high geweest. E não estava nunca assim na alto. There's no high like the high from the Most High. Não tinha assim na altura com a altura de Deus. Ja, amen. Amen.
Hij is niet gelijk losgekomen van verslaving. Nota umbia ela libera di addiction. Hij is naar de hoop gegaan, Ela vai de hope. Jezus leren kennen. Sinha conhecer Jesus. En hij kan niet meer stoppen met te vertellen over Jezus. Pero não para stop mas di papo tocante de Jesus. We waren in Almere, in de stad in Nederland, Nós estamos na Almere, stad na Holanda. aan het evangeliseren. Nós estamos a evangelizar. Er staat een Molukse man. Tava amper maluco taparina. Benny begint met hem te praten. Bene começa papo com ele. Het blijkt de zoon te zijn Tava Judi. van de moordenaar van zijn vader. Tava hamber que tava papo com ele. Tava Ju die hamber com a mata sutata. Hij staat oog in oog met de zoon van de moordenaar van zijn Tava vader. para de wowo Ju die hamber com a mata In sutata. plaats van woede en wrok Na lugar de rabia kwam de liefde uit. amor asali. En op dat moment E no momento heeft hij de zoon van de moordenaar van zijn vader. E no momento ela vergeven. Nee, No momento tot de Heer mogen leiden. no momento ela riba Ju die hamber com a mata sutata na Cristo. Is dat geen fantastische getuigenis? Onde algo tremendo. Jezus Christus Jesus heeft Cristo. bij macht om mensenlevens radicaal te veranderen. Jesus Cristo tem poder de cambiar gente sua vida radicalmente. Amen. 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 We gaan naar Lucas 15. Nós trabalhamos na Lucas 15. Een bekend stuk. Een bekend Bijbelgedeelte. Texto da Bíblia, hope conheci. We gaan het niet helemaal lezen Nós vanavond. não trabalhamos esse completo. Maar de meesten kennen het stuk, toch? Oké, 2 mensen. Komt goed uit. Hope que você não conhece, não. 200 só. Het gaat natuurlijk over 2 zonen. Trabalho para 2 Ju. Ik ga het niet voorlezen. Ik ga het even. Oh, oké. Lucas 15, Even. Lucas. vers 11. Lucas 15, texto 1. Het gaat over 2 zonen uiteindelijk. Trabalho para 2 Ju. Maar mensen hebben die titel gegeven. Pero gente não aduna título. Want eigenlijk gaat het niet over de zonen. Passou eigenlijk não trabalho tocante de Ju não. Maar eigenlijk gaat het over Pero eigenlijk trabalho tocante de gaat over de vader. over de tata. Over de trouw van de vader. Over de fieldade de tata. Over de barmhartigheid van de vader. Over de barmhartigheid de tata. Over het geduld van de De vader. paciência de tata. En misschien moest er niet eens vader staan. Misschien? Moest er niet eens vader staan, maar papa. Portanto, não está assim para een tata, pero papa. Want dit is typisch een papa Pero esse é coisa típico, die papa. we hier zien. Voor degenen die het verhaal niet kennen. Mas um não conhece a história. De jongste zoon wil zijn erfenis al. E o mais chiquito estava lo que com sua erfenis. Eigenlijk heel grof, Eigenlijk grof. want vader leeft nog. Pero sua tata está vivendo ainda. Maar de vader geeft het. Pero tata do nele. Hij maakt het geld op in een losbandig leven. Ela vai viver vida parotim. En komt tussen de varkens terecht. Ela vive met mij die porco não. Not done in een Joodse setting. Para judeu não, então costa hope tremendo. Não tá bom, costa bom. En hij begint na te denken. Ela começa a pensar. Er staat letterlijk, hij kwam tot zichzelf. Ela parece que bi, ela sinta e ela vai pensar. En hij dacht, ik had het veel beter bij mijn vader. Sei que minha tata me estava muito mais melhor. Zelfs de werkers van mijn vader hebben het nog beter dan ik. Hasta é porco na de minha tata tá mais melhor comigo. Tá comendo mais melhor comigo. En hij begint een riedeltje te verzinnen. E ela começa a pensar dentro do mês. Vader, ik heb gezondigd tegenover de hemel en tegenover u. Ik ben het niet meer waard om je kind te zijn. Tata minha peca contra diabo com chelo. Minota guarda para taboiu. Dat heeft hij uit zijn hoofd geleerd. Essa ela sim foi sua cabeça. Dus hij gaat terug naar waar hij vandaan kwam. Ela vai fei caminho ela bini. En vaders in die tijd hebben een status. E tata de temporada ele estava tinha status. Statig en waardig. Status en waardig. Absoluut hoofd van het gezin. Completamente cabeça de família. Dus de zoon heeft al het geld opgemaakt. Pero eu a casa tudo sem. Komt na een tijd terug. Bem, depois tempo da bini back. Maar de vader denkt niet na. Pero tata não também pensa. Hij rent naar zijn zoon Ela toe. corre bij na you. Hij omarmt hem Ela abraça. en hij kust hem. E ela dune sunchi. En kunt u nagaan, hij rende naar zijn zoon toe. E vou compreender que ela corre bij seca su you. Maar in die tijd hadden ze geen skinny jeans. Pero o tempo ainda não estava em jeans. Maar ze had een gewaad. Pero não Hij estava had- em gewoon gewaad. Dat be- Maar chimie-achtig assim. Dat betekent bijna dat hij zijn gewaad heeft moeten optillen om Kas- naar zijn zoon te rennen. Kasi bobo bisa dat in guhisa gewaad hij para corre bij na su you. Ik zou zeggen, dat is niet echt statig. A milo bisa se então tata verdade.
Maar hij heeft zijn trots aan de kant geschoven. Pero ela laga su orgullo umbanda. Zijn status aan de kant Su geschoven. status ela laga umbanda. Uit liefde voor zijn zoon. Pa amor dis pasuyu. Dat die zoon, ondanks wat hij gedaan heeft, Mas que kiko eu ahasi, weer teruggekomen is. eu abinibek. Het lijkt op mijn verhaal. Eta mescosco mi cuenta di mi. Het lijkt op het verhaal van Benny. Eta mescosco cuenta di Benny. En misschien lijkt het wel op uw verhaal. Pero porta eta mescosco abusu su verhaal tambe. Dat wij dachten, wij moeten excuus verzinnen om bij God de Vader te komen. Conosco pensa, nós me se pedir Deus excusa para nós vai seca je. Maar als je dit gedeelte leest, Pero si por essa texto aqui, dan zie je dat de Vader helemaal niet reageert op dat riedeltje. Papa bota mira que tata no reacciona mais riba eridelche ei. Maar hij roept zijn bedienden. Pero ela llama su criadona criadona. En hij zegt, geef hem een ring. Dune un renche, la bisana dune un renche. Geef hem een mantel. Dune un mantel. En geef hem een sandalen. Dune un sandal, un mocosin. En een ring staat voor identiteit Un renche tapa un entidad en autoriteit. cu autoridad. En relatie. Anto cu relação. Want ik heb een ring om. So mi ta met un renche aqui. Dat betekent Dat significa dat ik verbonden ben cu mi ta verbonden, cu mi ta met Geertje. cu Gertje. Sorry. Er hoeft geen vertaling, hè? Autoriteit, identiteit Autoridad, entidad en identiteit. e entidad. Ik ben een kind van God. Mit un Deus, you Deus. Ondanks wat ik gedaan heb. Mas que kiko como assim? Ik heb autoriteit in de hemelse gewesten. Mi tem autoridad en el mundo celestial. Wij heersen over de duisternis. Nós está reina riba escuridad. Dan een mantel. Anto e mantel Een o. mantel staat dat je waardigheid weer terugkrijgt. E mantel ela in su waardigheid berg. Hij zat tussen de varkens. E tava também met je porco lang. Ik was een varken. Ah, mi tava un porco. En dat heeft niks te maken met mijn omvang. E não tem niks te maken com mi. Maar hoe ik leefde. Mira, pero e vida. Hoe ik dacht. Wanneer met a Bíblia, wanneer Hoe met a ik- pensa. Hoe ik bijna dood ging. Wanneer quase maar je muri. Ik was een junk. Mi tava un chunky. Afval. Afval. Junk betekent afval. Chunky significa sushi. Maar dat is niet wat de Vader had over mij zei. Então sei lo que tata bisa tocante di. In principe wachtte hij op mij. In principe la guarda riba mi. In principe wachtte hij op u. In principe ta guarda riba abo. En hij wachtte op deze verloren zoon. E la guarda riba you perdi aqui. Om te komen. Pa e bini. En opnieuw de waardigheid terug te krijgen. Ben su dignidad weg. En als derde kreeg hij sandalen. E di tres ta e sandal nang. En sandalen, in die tijd liepen de slaven liepen op blote voeten. Den e temporada e cativo nan ta patacana riba piabo. Ta Op het moment dat je schoeisel kreeg, Na momento que bonha algo na bopia, was je slaaf af. ori bonota cativo mas. Een zoon. Bota un you, Een zoon. un you. En het mooiste is, hij riep tegen de dienaren, E sun coisa mais bonita tá, ela chama e sirbidona. slacht het gemeste kalf. Vai mata e bestia di mas e gemest. En we vieren feest. Passou nós também organizar fiesta. Hè? Dus dat zou eigenlijk de situatie moeten zijn als we in kerken komen. Waar mensen teruggekomen zijn. Essa é uma situação que o mestre passa, ora hen en dan bini trobe. Dat er feest is. A fiesta me se pone. Dat we op die stoelen gaan staan. Conosco vai para riba stoel. Dat we een polonaise doen. En in coronatijd doen we solonaise. Hij doet het niet meer. Misschien was het geen goede grap, Misschien die kan ik even solonaise. uitleggen wat Polonaise is. Polonaise na Hollanda, ora dan kan na Polonaise en dan kan na trio tussen dingen. Sei ta Polonaise, lo que que me. Maar solonaise is solo is alleen, doe je alleen. Solonaise ta ora bota kana boso. Toch, goede uitleg. Waar was ik gebleven? Dat is feest. Dat is een reden dat er feest is. Het staat zelfs in de Bijbel. Oh, Dat was sorry. een motivo dat in fiestas que bidem Bijbel. God wil dat er feest is. Deus quer para nós esta fiesta. Want zijn kinderen zijn teruggekomen. Eu abini back. U bent teruggekomen. Eu abini back. Wij zijn teruggekomen. Nós abini back. Maar weet je wie er het meest van baalde? Você quem te sunku tem mais problema com esse aí. Die het niet leuk vond dat de verloren zoon terugkwam. Que não estava contente com eu perdi a Biniberg. Nós tursa quem? Diabo. É inimigo, não? Nee,
Het gemeste kalf. Het gemeste kalf. Want die werd geslacht. Ebise, estaba contento, pasó nada más era bij Mate. Staat niet in de Bijbel, kan ik niet verantwoorden. En no se para de Bijbel, pero mi por verantwoord. Maar er was feest. Pero estaba esta fiesta. De oudste zoon die baalt ervan. En you, hombre, mas grande, estaba esta hopi rabia. Die zoon van u heeft er een puinhoop van gemaakt. En you chiquito die bij als je kostan con nota bom. En nu is het feest. Awo bata organiza un fiesta pe. Hij was boos. En you mas grande estaba esta rabia. Maar dan het meest fantastische vers uit dit stuk. Pero el vers die mas fantastisch ding is stuk aqui ding pita kita. Oh. Nog niet. Heb ik dat gedaan? Oké. Dit stuk. En hij zei tegen hem, kind, jij bent altijd bij mij. En al het mijne is van jou. U bent niet zo enthousiast, hè? Maar misschien als u het even door laat dringen. Jij bent altijd bij mij. Wij zijn altijd bij elkaar. En al het mijne is van jou. Dus alles wat je nodig hebt is binnen handbereik. Bevrijding vanuit verslaving. Genezing vanuit ziekte. Een goede relatie. Goed werk wat bij je past. Een plek waar je je passie uit kan werken. Het is binnen handbereik. Want Abba Vader is bij ons. En wij zijn bij hem. Amen. We komen het vaker tegen. We gaan naar een filmpje toe, de volgende. En ik maak even plaats. Who taught the sun where to stand in the morning? And who told the ocean you can only come this far? And who showed the moon where to hide till evening? Whose words alone can catch a falling star? Well, I know my Redeemer lives. I
Een fantastisch beeld. Unta hopi bonita. Hoe deze vader zijn zoon niet losgelaten heeft. Kung etata kinolaga e yulos. Ondanks zijn handicap. Mas kijk e yuta met een handicap. En wij zijn in zekere zin ook gehandicapt geboren. I non sta met een tiki nasce om een handicap eigenlijk. In zonde. Ding pika. Onze geest was dood. No spiritu met ceramudi. Dus eigenlijk geestelijk gehandicapt. Eigenlijk geestelijke handicap. Dat is een woordspeling in het Nederlands, inderdaad. Maar hij heeft ons nooit in de steek gelaten. Pero nunca no lagay na kaya. En zoals in het verloren zoon gedeelte heeft hij op ons gewacht. En gewacht. En gewacht. En mijn moeder was 40 jaar lang aan het bidden. Tot ik bij de hemelse vader aan zou komen. Vergeet niet de kracht van het gebed van een biddende moeder. Ik zeg het elke keer weer. En deze vader wou zijn zoon niet in de steek laten. 180 kilometer fietsen. 42 kilometer rennen. 42 kilometer nanga corre. En heel ver zwemmen. De Iron Man. De zwaarste triathlon. Hebben ze samen volbracht. Weet u hoeveel kracht er zit? In samenwerking. Samenwerking met de Vader. Dat zijn kracht door ons heen mag werken waar we ook komen. Voor welke uitdaging we ook staan. He the body. We the heart. Stond er net. Als dat werkelijkheid mag worden, mag u zich voorbereiden. Als dat werkelijkheid gaat worden, een complete samenwerking. Mogen we ons voorbereiden. Op grote wonderen in uw leven. Op grote wonderen op dit eiland. Amen. Amen. Bent u er klaar voor? Erkent u de Vader als papa? Komen we zo op terug. Dit gaat over de Heer Jezus. Hij zit op zijn knieën. De moeilijkste moment van zijn menselijke leven. De Hof van Gethsemane. Hij vroeg zelfs zijn vrienden te hulp. Bid voor mij. En wat deden zij? Zij sliepen. Dit was de weg naar de kruisiging. En de Heer Jezus was bang. Van zijn menselijke kant. Maar dan zegt hij: Abba Vader. Alle dingen zijn mogelijk voor u. Neem deze drinkbeker van mij weg. Maar niet wat ik wil, maar u wil. Het eerste gedeelte is vanuit zijn vlees. Willen, voelen, denken. Je ziel. Hij zegt: alle dingen zijn mogelijk voor u. Nee, deze drinkbeker van mij weg. Ik wil niet gaan. Ik heb angst. Ik ben bang. En hij zweette bloed. Hij zegt: Heer, papa, help mij. Papa, help mij. En dan komt de geest. Maar niet wat ik wil, maar wat u wil. Soms lopen we tegen onze gevoelens aan. En dan komt de kracht van de Heilige Geest. Die laat ons doen wat de Vader van ons wil dat we doen. Amen. Amen. Misschien wordt het tijd dat we iemand om vergeving vragen. Dat we iemand vergeving schenken. Misschien wel iemand in uw familie. Misschien wel uw vader. We hebben veel mensen uit Curaçao bij ons bij de Hoop.
En onze cliënten vertellen hun levensverhaal. E nos clientes na hopi biata conta a história na dinambida. En heel veel van die mannen E hopi die homem aqui. die vertellen dat het ellende begonnen is omdat ze geen vader hadden. Hopi a conta ku e inteira costa começar dor ku na nota batin tata. Er was niemand die hun leerde over het leven. Nuende na casa ku assim na tocante di vida. Er was niemand om hen te begrenzen. Nota batin nuende pa proteger na. Er was niemand om mee te gaan naar het voetballen. Nota batin nuende pa bij wega di voetbal ku na. Of honkbal. Of baseball. Oké, baseball. Vader was er niet. Tata nota batatei. En vaak zie je daar al een mankement. Hopi biaba tamira fallo e nankaba. Dat er wat gebeurt in het karakter. Kiko dat soort ding e karakter je Dat moet. er een groot gemis is Die geweest. bashi enorme dingen moet je. En die gemis heeft zich geuit Je bashi ta sali se op het momento in criminaliteit, de criminalidade, opstandigheid. rebeldia. Ja, rebellie wou ik net zeggen. Maar ook drugsgebruik. Pero também usando droga, bij usa droga. En het mooie dat wij mogen doen bij de Hoop E é coisa mais bonita que nós podemos assinar de is hoop. hen vertellen dat er een vader is. E conta nós, coisa mais bonita que nós podemos contar não que tata, Een hemelse papa. tata na cielo, Die ten alle tijden o tur momento, zijn hemelse armen está abre su braça om je heen wil sluiten. pa braçavo. Als je hem nodig hebt. Se botar mestede, Als je eenzaam bent. se botar bosso, Als je je vader mist. se botar sinti Maar falta boven alles, Pero riba turcos, als je je papa mist. que botar sinti falta de botata. Dit is aan het kruis, de Heer Jezus, weer de Heer Jezus. Essa aqui está na cruz. Jesus trobe. Rond het middaguur viel er duisternis over het hele land. Banda de media havia escuridade riba inteiro mundo. Die 3 uur aanhield. Dura 3 horas largo. Aan het einde daarvan, in het 9e uur, Na final, na 9 horas, gaf Jezus een schreeuw en riep luid: Jesus, na 9 horas, ela dá grito e Eli, grita: Eli, lema sabachthani. Eli, Eli, sabachthani. Dat wil zeggen, mijn God, waarom heeft u mij verlaten? O que man, mi Deus, de como abandonar-me. En misschien kent u het gedeelte heel goed. Portava quando se pita aqui, hopi bom. Maar dit is de eerste keer dat de Heer Jezus roept. Pero essa aqui está primeiro dia que Jesus está grita: Mijn God. Mi Deus. Hij sprak altijd met de Vader. Tu bia estava da papi com tata. En aan het kruis is het plotseling, mijn God, waarom heeft u mij E verlaten? na cruz, por fim, único bia que está bisa, mi Deus. Er heeft een verschuiving plaatsgevonden. Havia moveção aqui. En God in dit geval Deus tem situação aqui. is een taakomschrijving. Estava Mijn God. taakomschrijving. Mi Deus. En meestal was het Vader of Abba Vader. Hopi bia estava tata of Abba Vader. Als mens aan het kruis gestorven. Ela morreu na cruz como gente. En als we kijken naar de kruisiging en de weg daar naartoe, Se nós mira com ela vai na cruz e caminha com a seguir depois, zien we nooit dat de Heer Jezus geschreeuwd heeft. nós não mira nenhum momento com Jesus Cristo a grita. We lezen nooit dat de Heer Jezus geschreeuwd heeft van pijn. Nós não mira nenhum momento com Jesus Cristo a grita. Het enige moment dat de Heer Jezus schreeuwt van pijn, wat gedocumenteerd is, wat opgeschreven is, O único momento que Jesus grita, que está escrito em palavra, is dit moment é momento aqui. waar hij verwijderd wordt van zijn Vader. No momento que te word alejado de sua tata. Een enorme pijn. Wat zei je? Een enorme pijn. Dolor tremendo. Gaf Jezus een schreeuw en riep luid: Jesus grita e Mijn God, waarom heeft u mij verlaten? Mi Deus, para que como abandonar-me? Het enige moment in historie É o único momento da história. dat Jezus Christus van God de Vader verwijderd O Jesus is. Cristo agora alejado de tata. Wie begrijpt waar ik het over heb? Quem está compreendendo o que eu estou papiando aqui? Dit is een clash in het universum. Essa aqui é clash do universum. God de Vader verwijderd van God de Zoon. Deus tata está usa eu. En Jezus schreeuwt het uit. E Jesus está grita aqui. Wij kunnen het ons indenken. Nós pensa. Want toen hij nog een peuter was, Toen me estava muito chiquito, me estava peuter. of toen mijn kinderen nog peuters waren, Of ora mijn jongen estava muito chiquito, kleuter. dan riepen ze niet: hey, papa, ex-junk. Nou, Nee, dat- sorry, nee. Dan riepen ze niet: hey, ex-junk. Nou, não estava bisa, ei, extra gadicto. Of dan riepen ze niet: hey, groepswerker.
Oh, dan hebben ze groepswerken. Maar als ze bang waren in de nacht en wakker geworden waren, dan roepen ze, hey papa! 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 Als mama er niet was dan. Hè? Als mama Want meestal is het mama. Maar ze roepen papa. Die unieke naam. Die ene naam. Papa. Tata. God de Vader verwijderd van God de Zoon. Dios Tata aleja de Dios Hijo. Immense pijn had deze Heer Jezus. Hopi dolor. Je hoort hem niet schreeuwen als zijn baard wordt uitgetrokken. Er staat niet dat hij schreeuwde toen hij klappen kreeg. Toen hij een speer in zijn zij kreeg. Toen hij doornenkronen in zijn hoofd gedrukt kreeg. Maar je hoorde hem alleen schreeuwen toen hij verwijderd werd van de Vader. En dat is een groot iets. Ik heb het nooit begrepen. Dat God een jaloers God is. Want jaloezie is toch een zonde? Jaloezie is een pecado toch eigenlijk? Hoe kan dat dan, dat God een jaloers God is? Comportar com Deus um Deus jaloers. Jeremia 2 vers 13. Jeremia 2:13. Want mijn volk, dat is de Heere God die spreekt, Deus da papia, pero mi pueblo heeft 2 boze daden bedreven. As dos cos malu. Mij, de bron van levend water. Ik heb mijn Bijbel niet. Ik zal even vertalen naar mijn palavra, bon? Nog een keer. Mij, de bron van levend water. Bron van levend water, oude Bijbel. Hebben zij verlaten. Om zichzelf uit te houden. Zichzelf uit te houden. Om uit te houden gebroken bakken. Die geen water houden. Is niet erg, die vertaling is niet nodig. Want eigenlijk zegt God, jullie hebben alternatieven gezocht voor mij. Eigenlijk Dios bisa aqui, você mesa busca costan na seu lugar. Want het woord vader betekent bron. Nome tata significa eigenlijk bron. Oorsprong. Oorsprong, entidade, começamento. Jullie hebben mij verlaten. Jullie hebben mij losgelaten. En zijn andere vaders gaan zoeken. Andere bronnen gaan zoeken. Outro brona. Maar luister. Ik dacht erover na. En ik kreeg een openbaring. Mijn kinderen zijn niet door mij opgevoed. Maar bij hun moeders opgegroeid. En ik dacht aan het moment dat mijn kinderen tegen een andere man papa zouden zeggen. Misschien kunnen de vaders het zich voorstellen. Als je eigen vlees en bloed tegen iemand anders papa zou zeggen. Wie begrijpt wat ik bedoel? Oké, ik ben gelukkig niet de enige. Het is een pijn van de vader. Dat wij hem verlaten hebben ooit. Maar het is de pijn van de vader dat er nog zoveel zijn. Die hem verlaten hebben. De vader wacht. De vader wacht. En heeft u nodig. Om te vertellen wie hij is. Tegen de mensen buiten die de vader niet kennen. Het allerbelangrijkste. Hij doet het niet meer. Het allerbelangrijkste uit Lucas 15 vers 31. Hij zei tegen hem, kind, je bent altijd bij mij en al het mijne is van jou. Altijd bij mij en al het mijne is van jou. Dat gaat... Oh, sorry. De Lucas 5:31. Eta bisa, miu sempre botava junto comigo. E tudo que comitava tinta de bo. Dat is de allerbelangrijkste statement. Die de Heer Jezus zegt. En dat zien we aan het kruis. Als de Heer Jezus zo schreeuwt van pijn. Het statement werd verbroken. Het statement werd verbroken. Je bent altijd bij mij. Ik was al clean. Groepswerken bij de Hoop.
Dat was groeswerken naar Hoop, weet je Hoop. Een aantal jaren. Een paar jaar. En op een gegeven moment. In een certo momento. Stierf mijn vader. Mijn tata Amuri. Ik wil vragen of onze broeder, de toetsenist, mij wil helpen zometeen. Maar pas na het filmpje, rustig maar. Pero después die film, Roman. Mijn vader was ziek. Mijn tata estaba malu. En uiteindelijk na een half jaar sterfbed. Y después mitad año, is hij gestorven. En ik wist niet hoe ik daarmee moest omgaan. Want ik had nog nooit iemand verloren. Zonder te gebruiken. Zonder te verdoven. Ik heb een filmpje gemaakt. Om het verlies van mijn vader te verwerken. Ik neem jullie mee in mijn privéleven. Ik heb nooit geweten dat ik zoveel van deze man hield. Ik heb nooit geweten dat ik zoveel van deze man hield. Mijn vader was altijd afstandelijk. In de jaren 50 uit Indonesië gekomen. Allerlei andere militairen. Die voor Nederland hadden gevochten. Tegen de Indonesiërs. En zoals heel veel oorlogsslachtoffers. Praten ze niet over hun verleden. Mijn vader was er niet voor ons. Hij wist niet hoe het was.
hoe het moest om vader te zijn. Hij was heel lang vrijgezel. En toen werd hij militair. En toen werd hij kok op de Holland-Amerika-lijn. Ongeveer 22 jaar oud toen hij van Indonesië wegging. En hij zei tegen zijn vader en moeder: ik kom over 3,5 maand terug. 35 jaar later kwam hij pas terug. 35 anos depois ela vini back. Op zijn geliefde eiland Kei. Ela vini zo país stima back. Vader en moeder waren al gestorven. Tata e mama amor in momento in Ikaba. En hij wist niet om te gaan met die pijn. Heimwee. Heimwee. En heeft zich altijd opgesloten thuis. En ik heb altijd gedacht, mijn vader houdt niet van mij. Want hij deelde nooit intieme dingen met ons. En hij hield ons niet vast. En hij zei niet, mijn zoon, ik hou van jou. En hij zei niet, heb je goed gedaan, jongen, op school. En nu weet ik waarom. Want hij wist niet hoe dat moest. Hij heeft het niet geleerd van zijn eigen vader. Dus ik kwam in de hulpverlening terecht, want ik was zelf al hulpverlener. Maar ik wist niet hoe ik met rouwverwerking om moest gaan. Dus ik had me ziek gemeld van het werk. Ik heb me opgesloten in mijn kamer. Ik heb zitten huilen in mijn bed. En mijn deken was mijn grootste vriend. En een maand lang ben ik niet op het werk gekomen. Een maand lang ben ik niet op het werk gekomen. Ik wist niet hoe ik met die pijn om moest gaan. Maar zoals zo vaak, laat God jou in die moeilijke momenten zien wie Hij is. Want ook al was ik alleen in mijn kamer, er was geen moment dat ik wilde gebruiken. Want ik ervoer dat God bij me was. En ik heb gehuild als een baby om mijn papa. Want ik begreep dat ik niet alleen mijn vader was verloren, maar dat ik mijn papa kwijt was. En dat ik zag wie die papa was. Omdat hij op zondag ging die poffertjes bakken voor ons. En als we gingen voetballen en we werden neergehaald, dan komt hij met zijn paraplu het veld op. Dat was zijn liefdestaal. Hij had niet geleerd om je vast te houden en zeggen, ik hou van jou, mijn zoon. Maar hij deed het op een andere manier. En God liet me zien dat ik wel een papa heb gehad. Maar ook als mijn papa er niet meer zou zijn, dat het in alle tijden een hemelse papa is. Die ons vasthoudt. En die tegen ons zegt, welkom thuis mijn zoon. Die ons kust en ons omarmt. En zegt je, het maakt niet uit wat er gebeurd is. No worry qual passa. Mijn liefde is groter dan jouw zonde. Minha amor tá mais grande que o picar. Mijn genade is groter dan jouw misstappen. Genade, que genade? Mercy. Mi gracia tá mais grande que o Gracia. Mijn kracht is groter dan jouw zwakte. Mi força tá mais grande que o Mijn vreugde om jou. Mijn vreugde om jou. vreugde is groter dan jouw verdriet om jouw papa. Tá mais grande que o verdriet. Laat me bij je zijn. Laat me met je zijn. Laat me met je gaan. Kom in je slechte momenten. En kom in je goede momenten. Kom in je rouw. Kom op je
met je vreugde. En ik zal het vergroten en ik zal het versterken en ik zal het vermenigvuldigen. Want ik ben niet alleen God, maar ik ben een goddelijke papa. Die meer kan doen dan jouw aardse papa. Zelfs al was je er niet geweest, dan ben ik er voor jou. Zelfs al is hij er nooit geweest, ik ben er nu voor jou. Ik ben geen mens die liegen zou. Jezus zegt, ik ben de weg, de waarheid en het leven. Ik wil met je zijn. En daarom is de Zoon naar deze aarde gekomen. Om de Vader te openbaren. Te laten zien dat er is een papa. In Psalm 27 staat: ook al hebben vader en moeder ons verlaten, er is een hemelse papa ten alle tijden. Oh, dat is voor u, lieve mensen. Maar dat is ook voor de mensen, de kinderen van dit eiland. Want we weten dat de nood hoog is. En dat er vele papa's niet zijn. Zoals ik er niet was voor mijn kinderen. Maar God geeft ons een nieuwe kans. En een nieuwe kans. En een nieuwe kans. Om het goed te maken. Dus ik heb mijn kinderen om vergeving gevraagd. In de kracht van de liefde van de Heilige Geest. Want ik durfde niet. Oh, Vader, laat deze drinkbeker aan mij voorbij gaan. Maar het is zijn wil, lieve mensen. Dat wij weer terugkomen in relatie met elkaar. Dat zonen hun moeders vinden. Ze zonen hun moeders vinden. Dat dochters hun vaders vinden. En andersom. Dat we weer bij elkaar komen. En mocht dat niet meer mogelijk zijn, nogmaals, Abba. Vader. Hij zegt niet, ik ben niet zomaar vader. Maar ik ben Abba Vader voor jou. Roep mij aan. Papa. Ik heb u nodig. Papa, ik heb iets moois meegemaakt. Of papa, ik durf niet. En zijn belofte is. Ik zal je nooit begeven en nooit verlaten. En hij is geen mens die liegen zou. Dus ik kom bij de hoop binnen. Totaal ontspoord. Totalmente voor die camina, maar per de camina. Emoties in de war. Gedachten in de war. Ik snap het allemaal niet meer. Emoties op slot. Ik had alleen boosheid. En één weekend kennen jullie Spoorloos? Is een programma waar kinderen op zoek gaan. Naar hun biologische vader en moeder. En ik werd altijd geraakt door de Zuid-Amerikaanse afleveringen. Sempre me estava impressionando ora es dan die Zuid-Amerikaanse kunang passa tocante in Zuid-Amerika. Waar kind hun vader of moeder ontmoeten. Camina juta topa su tata of su mama. Naar een zoektocht van jaren. Después de años die busca. En dan hoor je als eerste wat die moeder riep. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Gloria a God. Gloria a Dios. Omdat ze weer herenigd waren. En God liet me zo zien. Dit is de pijn van de wereld. Omdat het grote gedeelte van de wereld gran parte do mundo weet niet wie de hemelse papa is. Gran parte do mundo não sabe quem é tata e ribata. En wat de schade is van iemand die zonder papa is opgegroeid. God de Vader niet kent. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Gloria aan God.
Gloria a Dios, sorry. Huilen. Llorando. Ik heb weer leren huilen daar. Maar zie je llora na hoop. 1 weekend lang alle afleveringen gekeken van Spoorloos. Een weekend, maar mira toere afleveringen allemaal gezien. Achter elkaar. En dan kan ik weer huilen. Llora, ik heb llora. En het mooiste moment dat ze weer bij elkaar zijn. Het moment dat die mas net zit ora nos sta junto per in het hele proces vooraf. Het processo di lanti. Zie je heel vaak dat de kinderen rebels zijn geworden. Mira di lanti camina iunata rebeldia. Heel veel adoptiekinderen zijn rebels geworden. Zetten zich af tegen de adoptieouders. Hoop je ook adopta, dat pode na mes conta die maior dan adopta. Wat is er in deze wereld gaande? Kiko tá passando dentro do mundo aqui. De mensheid zet zich af, is rebels. Het mundo tá rebeliar. Want ze zijn verwijderd van de hemelse Papa. En weten niet hoe om te gaan met deze pijn, immense pijn. Maar er is een hemelse Vader. Die bemacht is om uw pijn te herstellen. Hij wil u genezen van die pijn. Sanabo. Ook de mensen thuis. Wat het is om terug te komen. Bij de hemelse Vader. Dit ben ik. Dit is een uniek plaatje. Een van de weinige momenten dat ik aan het koken ben. Met mijn oudste dochter. En ik zeg zonder trots dat ik dat meisje haar hele leven lang in de steek heb gelaten. Maar er was altijd een diep verlangen bij haar om bij papa te zijn. En haar moeder mocht niks verkeerds over mij zeggen. E sua mama não está te bisa nada robusto cante de liefde van een kind voor de vader. Esse é amor de yupa e tata. En ik heb het zeker niet verdiend dat ze mij papa noemt. E me não estava também receber e mami tata. Maar dat is de genade van onze hemelse Papa. Pero de gracia di Senhor. Dus ik zit thuis in mijn auto. E me está sentado na casa de minha auto. Ik heb de rare gewoonte om voor ons huis nog even sms'jes te checken. Me tem mal costume de sentar de auto en dan me te check me sms na. Mijn dochter belt me op. Met jou moet ik bel me. Beeldbellen. Voor video. Vanuit Zwitserland. Voor de Suíça. We zijn aan het praten. Ik ben blij dat ik haar zie. Nós está papiando e me estava contento de portar Mirele. Haar man die zat in Hongkong. Su casa estava na Hong Kong. Maar komt ook opeens een beeld. Pero também bineriba beeld. En ik denk, wat moet hij erbij? Pero maar pensa bom, aqui ik wil alleen met mijn meisje praten. Me que papi solamente com minha mulher, me En opeens zegt ze. De repente ela bisa. Papa, ik wil iets zeggen. Tata, me que bisa algo. Ik ben zwanger. Me tá na estado. Je wordt opa. Die bota vai virar opa. En ik dacht, dit heb ik niet verdiend. E maar pensa, me não merece esse. Dat ze dit met mij deelt. Dat ze dit met mij deelt. Que ela bisa sina. Maar dat is de liefde van de Vader. Per esse te amor de tata. Die wil dat de relaties hersteld worden. Dus daarom had ik laatst die baard laten staan. Om echt als een opa eruit te zien. Maar hier is harde wind. En toen is mijn baard weggewaaid. Ik moet even een grapje maken, anders blijf ik aan het huilen hier zo. Want God is zo goed. God is zo goed. En ik ervaar dat er misschien mensen hier zijn die met dezelfde pijn rondlopen. Zonder papa opgegroeid. Of papa heeft ons verlaten. Misschien denkt u zelf dat het uw schuld is. Ik wil zo meteen voor u bidden. Gods liefde zal ons doen verbazen.
Dios su amor no te verbazen. verbaast nos nunca. Die pijn die er altijd geweest is, die zal wijken. E dolor sempre dat é mister kita. Die leegte die er altijd geweest is. Leven? Leegte. Oh, e baixinho sempre dat é. Die zal weggaan. Tamelo bij. Opgevuld met de perfecte liefde van Het God. wordt llenado com o amor verdadeiro de Jesus. En het zal uw leven veranderen. E lo cambia a vida. Want dit is de naam van God. Essa aqui está eigenlijk in nome de Deus, Yahweh. Je mag me niet voor... Dat was te snel. Yahweh, inderdaad. Yahweh. En wie weet wat Yahweh betekent? Quem sabe que significa Yahweh? God. Deus. Pastor Marlon, wat betekent Yahweh? Pastor Marlon, o que significa Yahweh? Amita sunkuta. Ik ben die ik ben. Ik ben er. Amitei. Ik ben. Ami. Gaat over zijn aanwezigheid. God zegt van zichzelf. Ik ben er voor jou. Wie wil je dat ik ben voor jou? Wie heb je nodig? Ik ben jouw hemelse papa. Vergeet dat niet. Jouw eenzaamheid zal niet meer over jou heersen. Jouw gevoel van afwijzing zal niet meer over jou heersen. Ook al heeft iedereen je in de steek gelaten. Ik ben. Ami. Ik ben, zegt de Heer. Ik ben. Ik ben er voor jou. Amitei Pabo. Ik ben er voor jou. Amitei Pabo. Hemelse Vader. Deus Tata. Als we onze ogen sluiten. Se nós sermos um rato. Dank u voor uw woord. Dank u voor uw palavra. Dank u voor uw heenwijzing. Dank u, Pabo. Dat u gezegd heeft dat u niet alleen vader bent. Dank u, Papi, so não somente papa. Maar Abba Vader. Pero Abba Vader. Papa. Papa. En papa, we hebben u nodig. Tata, nós te merecemos, papa. Het leven is niet altijd eerlijk. E vida, hoop ik jou nota eerlijk. Het leven is niet altijd gemakkelijk. E vida, hoop ik jou nota fácil. Kom vandaag hier met ons. Vini aqui junto conosco. En ik hoef het eigenlijk helemaal niet te vragen. E eigenlijk me não tenho mais pedido. Want u bent hier. Passou botar aqui não. Ga de rijen rond. Vai langs de rij não. Met uw Heilige Geest. Com o Espírito Santo. En kijk in harten van deze lieve mensen. E guarda em coração de gente não que guarda sintaki. En kijk waar nog pijn is, papa. E waar caminha in dolor, tata. Kijk waar nog een leegte is, papa. Waar caminha de baixida em gente na tata. Geef hen de moed. Doe nou moed trobe. Om open te komen met zaken. Palang pini weg. Want als we zaken aan het licht brengen. Wat pinteresse costa na luz. Dan kan de duisternis er niet meer aan de haal. Ore escuridade não vai costa aqui. Dank u wel, papa. Dank u, tata. Als we de ogen gesloten houden. Maar als je je aangeroepen voelt, als je aangesproken voelt. Over dat je een vader gemist hebt in je leven. En papa. Wil ik je iets spannends vragen. Om te gaan staan op de plek waar je zat. Dan gaan we gewoon bidden. E nós vai assim oração, Pabo. Waar onze papa bij is. Camina nos tata, tá aí. Voel je vrij. Sinti-vos liber. Voel je vrij. Sinti-vos liber. Dank u wel voor de mensen die al zijn gaan staan. Dank u voor de handen dan. Als u dat ervaart, dat u een papa gemist heeft in uw leven, ga alsjeblieft staan. En laat u aanraken, laat u genezen worden. Dat deze dag gemarkeerd mag worden. Als een dag dat de verandering heeft plaatsgevonden. Ook thuis. Ook de mensen thuis. En dat geldt ook voor de mensen thuis, inderdaad. Ga desnoods thuis staan waar u bent. Als u zich aangesproken voelt. Voor de mensen die zijn gaan staan.
wil ik u vragen uw hand op uw hart te leggen. En gewoon even te ervaren dat God goed is. Dat de Vader liefde is. Dat Jezus geneesheer is. En dat Hij hier is. En tegen jou zegt: ik hou van jou, mijn kind. Ik wist altijd al dat je er was. Ik heb jou lief. Met alles wat ik ben. Ik ben jou niet vergeten. Geef me je hart. Hier is mijn hart. Want al het mijne is van jou. Blijf altijd bij mij. Want ik wil altijd bij jou blijven. Het grote gemis van je vader. Hier ben ik. De allergrootste. De allerhoogste. De allersnelste. De allersterkste. En de allerbeste papa ben ik, zegt de Heer. Ik ben er voor jou. Ik hou je vast. Met mijn liefdevolle arm. En als jij dat niet wil, dan laat ik je nooit meer los. Dan laat ik je nooit meer los. Want ik hou van jou. Ik zal verder bidden. Vader, houd hen vast. Dat ze tot in het diepste mogen weten dat u hun papa bent. Papa, neem de pijn. Neem de onrust. Neem de twijfel. Neem de leegte. Van hen weg. Van hun weg. Neem het van hun weg. En vul het met uw hemelse liefde. Bevestig hen. Als zijnde uw kinderen. Dat zij mogen weten en geloven dat u een hemelse papa bent ten alle tijden. Laat hen nooit meer los. Laat hen nooit meer los. Laat hen nooit meer los. Dat ze dat mogen geloven. Want hun geloof heeft hun behouden. Dank u, Vader. Dank u, Vader. Dank u, Vader. In Jezus' machtige naam. Kom met uw liefde en laat het stromen. Kom met uw liefde en laat het stromen. Laat het stromen. Laat het stromen. Laat het stromen. In Jezus' machtige naam. Op deze dag heeft een verandering plaatsgevonden. Ook bij u thuis. Nooit meer alleen. In Jezus' naam. In nome di Cristo Jesus. Amen. Amen. En het volk zegt: Y el pueblo te avisa. Amen. Amen. Zullen we een groot applaus geven? Laganos a Deus um Onze papa in de hemel. Laganos a Deus um Onze aplauso. papa in de hemel. Nós tata na cielo. Vader, u bent goed. Tata bota bom. Halleluja. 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 Dank je, Senhor. We willen voor jou een Geertje bidden. Dank u, Jezus. Twee is pastor Jossie pa Geertje. Is het in ons mannen aan? Laganos esse de nos mannen. Vader God, we danken u voor uw liefde en uw goedheid. We danken u voor het speciale echtpaar. We danken u, Heer God, voor deze man en deze vrouw die u geroepen hebt, Vader. Om te zeker te zijn van de natie. Niet alleen van Nederland, niet alleen van de hoop daar in Nederland. Nee, maar van de natie en van de wereld. Van de Caribische eilanden. Vandaag voel ik echt van de Heer dat God je gebracht hebt naar een ander gedeelte van de wereld. Sinds vorige jaar. Zodat God je kan gebruiken hier ook. Curaçao, andere eilanden, andere gebieden hier in Latijns-Amerika. Vandaag, Heer God, bidden wij uw zegen over deze mensen. We danken u voor uw roeping. We danken u voor hun info. We danken u, Heer God, voor hun getuigenis. Dat u hen geroepen hebt, o Vader, om te getuigen van uw liefde en uw goedheid. We danken u, Heer God, dat u hem hebt gehaald, Jos, uit de duisternis om uw licht te verkondigen. En we danken u, Heer God, dat u hebt zo de gave hebt gegeven om harten aan te raken. En Heer God, we danken u dat u zult blijven gebruiken.
bidden u zegen over de verder verloop van hun vakantie. En ook missie hier op Curaçao. Dat u wilt zegenen, goede tijden wil geven. Heer God, de deuren voor hen willen openen. En we zegenen jullie vandaag in de naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. We betekenen jouw kinderen ook, Jos, in de naam van de Vader, Zoon en Heilige Geest. We zegenen jullie in de naam van Jezus. Bendition, bendition, bendition. Amen. Amen, amen. Zegen. Allemaal een fijne Vaderdag morgen. Fijne Vaderdag. Nós temos, Senhor, danke. Bom dia de tata amanhã, Senhor. Nós temos, Senhor, danke. Nós podemos dar, Senhor, também. Bendicionar, Senhor. Tata Santo, nós vamos danke que nós podemos oferecer ofrenda nabo. Nós pedimos bendicionar, Senhor. Danke, Senhor Deus, que nós podemos dar para a causa, Senhor, e para a obra. Nós vamos danke, nós não damos força, mas nós damos com o coração contento. Mas sobre a bendicionar nos caba, em nome de Jesus. Amém. Grandemente temí, oh trono Dios, oh a edificar, oh fieldad arrondona mi por declarar. Cosa grande y así de mí, con mi por lo vida, oh maravillana. Cosa grande y así de mí, con mi por lo vida, oh maravillana. Bota grande, maravilloso, todopoderoso, Dios sin igual, mitad estimado, mitad adorado, pasó bota fiel, pasó bota fiel, pasó bota fiel, pasó bota fiel, pasó bota fiel. Fuerte aplauso, a ver. Danke, Senhor. Nós alabamos o nome do Senhor. Slanta para. Estamos, Senhor, danke para nosso irmão Jos, para o pastor Jos, Deus bendicione. Jos está bij te, Jabierne wo, zal vrijdag bij de jeugd zijn. Misschien kunnen we dat postertje van de jeugd. Daarbij te, se ka grupo de juventud, lo tem tradução no papiamento também. Lo vai ter tremendo reunião de jovens. Aqui não, da comissão setor, que mensen podem invitar jovens. Nós estamos ponendo em app caba de já sabra, estamos ponendo no Facebook também, então vou planear, nós invitar jovens para também. Nós invitar jovens também que não conhecem o Senhor, jovens que buscam o Senhor, jovens que portamos a dúvida, porque está vir tremendo a noite, caminho da Jabierne wo, está noite especial de alabança também. Pero também de palavra de Deus que o pastor Jos vai compartilhar com o jovem. Amém? Que vem Jabierne ou lá que nós tem. Bom, já, tu é jovem. Nós estamos sendo jovem, mas sabe que nós estamos aqui bem. Pero é jovem, nós que é jovem também. Amém? Então, tremendo a noite. Lá que nós resta, nós temos algo de bebê para fora, para nós será. Mas é bom vir, então também, pastor Jos, que o manquete está disposto para fazer oração. Se tem algum ainda que oração. De mensen não podem essa para tudo ainda, mas se é que você sentir o coração que toma oração à noite, está disposto para fazer oração para o meu para casa. Agora nós resta.
nós vamos dar que com a noite nos por atender com botar nos aba, botar nos tata. Nos por atender, Senhor Deus, com a vida de gente, botar llena e baixi com tata por laga. Senhor, tá dando perdão de yu para tata e de tata para yunang. Tata santo, nos pediu bendicionar a palavra que nos escuta, que o Senhor Deus, botar e tata celestial, que tá busca nós, Senhor, que tá estima nós. Senhor, bendicionar cada um de nós, está na casa também, Senhor. Estamos em busca, Senhor. Que nós podemos encontrar como nosso Salvador, como nosso Senhor personal. Nós pedimos bendicionar-nos cada um em nome de Tata, de Yu, Espírito Santo. Que o Senhor se bendição para arriba, casa que dariba bo, em nome de Jesus de Nazaré. Amém. Ouve bendição, forte aplauso no Senhor. Vou beber algo. Se você quer oração, vou pôr passa aqui não para oração. Sim? Bendição. My praise is a weapon that breaks off oppression. My song is an anthem that moves all of heaven. God is for me, then who can be against me? If my God is for me, you are the giant slaying, mountain moving God. You are the grave shaking.